Ekran! Ekranen geef dich ab, aus wanende waar. Ekran! En ik lood die aan met ons touwteranen. Hier wil we een gouden titan en daarbij God kennen leren. Welkom, mijn lieve vriend. Welkom tot het programma Ekran. Dankzij dat u vandaag hier bent met ons. En dankzij ook Dad dat je hier bent. Mijn dad zijn naam is Willy Giesbrecht. En ik zie zijn zoon Eduard Giesbrecht. So, ik vrij me jullie hier waar te gaan. Daar heeft al zijn zeugnis gecheckt. Voor die wat mensen op YouTube zijn, wanneer je dat niemand zu zijn had, dan kan je teruggaan en dan kan je mal zijn waar mijn dad zijn zeugnis weer, waar zijn leven met Jezus weer. Vandaar wil we een beetje andere Geschichte vertellen. Maar trotzdem zei die vrouw, sie geëerd, beter gezegd, dat ik kon mijn dad in dit programma hebben. So, welkom, Dad. Dankzij Eduard. Voor ons is dat een voorrecht hier waar voor de camera te zenden. Ik vrij me ook voor die we ons over radio hier worden. En ook die over YouTube en dat zijn en hier. Zoals Eduard al erwähnt deed, hebben we dat voor 2 jaar mal gedaan hier in Bolivien. En vandaag waren we dat voorrecht. En nu 2 jaar waren we in Bolivien te zenden. Bij Edward en Heidi en te bezeten. En dezelfde tijd ook die gravatie te maken. En wie waren in mei, wie waren in Canada, in Kenia bezeten. En op eenmaal kwam de aanvraag van Bolivien, van Villanueva, als wie worden kennen, voor juli en augustus door aan de gemeente komen en de gemeente methelpen. Ja. Ik zei tegen de pastoor, laat ons mal daarover bidden, laat ons daarover reden. En zo, we hebben daarover gebeden en we hebben met de familie daarover gereed. En nu, ik weet niet hoeveel door, een weekje, kunnen we zeggen, du hast geredet licht. We hebben besloten, we willen nu voor 2 maanden naar Bolivien komen. En vandaar is het al even een maand her, dat we hier zijn, zodat we zijn hier al een langere tijd. We hebben contact met Edward en Heidi geneten. En kennen ook hier in de gemeente verschillende diensten doen. Toen wil ik plus eenmaal het fashion willen zeggen dat dit uniten, dat hebben we ook al zeggen, kunt uniten. We hadden een kleine jongen en die was meestal nu ganz ohne grootouderen van hier dichtbij op. En nu zijn de grootouderen hier en dat is werkelijk schijn dat familie te erleven. Want de grootouderen ook erbij zijn. Dat is een grote zin. So, dank je daarvoor. Ja, en aan wat het dan ging, we hadden dat verabredet met een pastoor, dat we worden cursussen geven, we worden klas geven. En we hadden 2 themen. En een thema weer, wat zegt de Bijbel over geld? En het eerste thema weer, ouderen in Kenia. Wat leert de Bijbel? Wat zijn ouderen werkelijk ältere zijn, om hoort van wat God wil, wo kennen zij in Kenia werkelijk zijn, niet bloos vervlogen, sondern in den Weg naar Jezus wijzen, dat hij van ganz klein al leren, Jezus kennen te leren. En we zijn ganz beïndrukt voor de groepen die we aanleiden durven. Besonders vrij ik me voor jonge lieden, ganz jonge lieden, die zeggen, wie willen meer uit de Bijbel leren, waar we kennen onze Kenia, den weg naar Jezus leren. En dat doen we om dinsdag en middagavond, hebben we 2 groepen die we aanleiden. En om maandag hebben we iedere maandag dat we over dat thema, wat zegt de Bijbel over geld? Zo, en krijgt het dit van de ouderen Kenia is ook zeer interessant. Dat moet ik hier nogmaals wel meer in dit Ekran-programma reden. Maar vandaag wel we een beetje over het geld reden. Wat zegt de Bijbel over geld? Dat is mijn vraag. Wat leer je in deze cursus? Zo, we hebben dat al meermaals in Paraguay gedaan. En we hebben een programma van USA. De redner is Craig Hill. En
Het is ganz beeindruckt, wat we door hoeveel Bibelsteden hij aangeeft, waar we geld verwalten kennen. En dat zegt, zijn programma nennt zich Finanzielle Grundlagen. Nou ja, we brauchen werkelijk dat te verwalten, wat God ons aanvertrouwt, brauchen we een Grundlage. We brauchen een foundation, we brauchen een fundament op wat we bouwen. En dat is wat we met deze programma verzetten, de mensen te leren. Wat zegt de Bijbel? Wat is de Grundlage van de financiën? Wat gaan we geld richtig verwalten? En op wat zijn de verschillendste zaken op wat je gekomen bent? Wijn dat geld en wijn rijkdom en zo verder. Dat wordt door ingedeeld. Dat programma nennt zich Wohlstand, Reichtum en Geld. Nou, würde die hier vielleicht fragen, wat is de onderscheid? Dat hält sich doch alle gleich. Aber dus ons leren installeren, dat hält sich das lang nicht gleich. En wanneer we mal de Bibel betrachten, wat is Wohlstand? En daar zeggen we immer weiter, dat wat kan Wohlstand zijn? Dat kan een beetje land zijn, dat kan goud zijn, dat kan zilver zijn, isa, kopper. Dat is alles wat mensen niet mogen kennen. Dat is wat God geschaffen heeft. En dat nennen we vandaar Wohlstand. Nou ja, nu willen we mal om geld kunnen. Heeft God dan dat geld geschaffen? Nee, dat heeft hij niet geschaffen. Dat heeft de mens uitgevonden, want dat is een middel, dat is een wat we gebruiken kennen, omdat we handelen kennen. Want we kunnen een arbeidsgever en een arbeider betalen, oder we kunnen een super fahren en wat inkopen, wanneer we niet geld hadden. Wanneer we dat niet alles met zilver oder gold moesten doen, dat wordt zeer compliceerd zijn. En wanneer ik dan wat rijkdom kom, dan zegt ons leraar, dat is, lijkt zich dollar naar dem, wat mensen gemaakt hebben, naar dem geld. Want wanneer ik nu maar bloos wil teruggaan naar Wohlstand, wanneer ik een beetje land heb, of wanneer ik een beetje gold heb, dat wordt 10 jaar later niet weniger, vielleicht meer wird zijn als vandaag. En wanneer ik me vandaag waar niet het auto kopen voor in Santa Cruz, en dat 10 jaar voor, dan wil ik dat aanvoeren, wanneer ik dat nu 10 jaar wil verkopen, dat veel weniger wird. En dat is wat we ons, vielleicht sagen we hebben veel rijkdom, we hebben dieren auto's, we hebben dieren andere zaken, maar die worden immer billiger. Aber Wohlstand, van God geschaffen, dat wordt niet weniger wird. En deze klasse, die reed je dan einfach über diese Sache en verzekert dat met te delen wo dat van God gezien wordt, niet zo? Wil je dat dan wieder wil je dat aanwenden kennen op ons leven? Ja, we vangen dan mal zo aan. Geld, we zijn de verwalter van geld, ja. En alle man weet, als dat nu hier in Bolivie, of in Paraguay, of in Canada, en nog verschillende andere landen, wo immer het geweest zit, de reden komt immer weiter jetzt om dat geld. Aber wenn wir, en in de Bibel zegt dat ons ganz klar, ik wil den Vers vandaag niet lezen, ik wie weet den, da zegt dat, we kennen niet God in de Mammon te leiden. Na, wat bedeutet das dann? Mir wird das immer endlich schwierig. Ich verstehe das endlich so, das Geld wie der Mammon. Na, weil ich kann da nicht Geld haben in Gott eine. Und damit habe ich meine Schwierigkeiten, das zu verstehen. Aber von da ist mir das deutlich, dass der Mammon, das ist der Leib zu das Geld. Das ist nicht das Geld. Das Geld an für sich ist nicht gut und nicht schlecht. Das
ein Mittel, das wir brauchen, aber solange als wir nicht verkauft sind am Geld, wie will ich Gott dienen? Wo kann ich, wenn ich über das Geld anbete, wo kann ich dann Gott anbeten? Ich glaube, damals, wie die Klarheit haben, dass wir können Gott anbeten oder wir können das Geld anbeten. Und damit sagt die Bibel uns, wir können nicht Gott in dem Moment Licht dienen. Und dort ist der Unterschied davon. Und wenn wir wieder auf die Lektionen angehen, dann sagt er da, die Tieren da ist Gott sind. Und uns Redner vertelt sein Erlebnis, was er mit dem Tieren gehabt hat. Er war sehr stolz gewesen, dass er all für eine längere Zeit immer den Tieren an die Kirchen gegeben hat und seine Nachbarn und seine Freunde deuten das nicht. Sodass er endlich ziemlich besser als die. Und was er das in der Bibel funk, er gab sich von seinen Tieren auf, dass wir Gott sind. Sodass er war nicht mehr so stolz darauf, dass er von sein Geld aufgab, sondern er gab Gott bloß, was Gott ist wir. Sodass, aber er direkt immer weiter darauf prüft, sie motten nicht, aber prüft, ob dort nicht besser ist, wenn ihr den Tieren, für wem geben wir den? Wir geben den, da wo ihr geistliche Nahrung kriegen. Und wo kriegen wir geistliche Nahrung? In der Gemeinde. Da geht der Tieren da an. Okay, Dad, sehr schön von das alles zu hören, von dem Wohlstand und von dem Reichtum und von Geld und dort wir einfach Verwalter sind auf dieser Erde. Und das ist, ich glaube, wir haben alle viel zu lernen. Ich weiß, in meinem persönlichen Leben, wie viel ich zu lernen habe, und besonders wenn einer befreit ist, dann hat einer einen Partner, wo einer dort tot mit tun kann. Und dort ist noch eine Geschichte, wo einer dort lernen kann, dort tot zu tun. Und ich bin sehr dankbar dafür, für diese Lektionen, die ich gebe, aber ich sage, das wird von dir nicht alle hineinpassen. In ein Programm, so wir wollen dort dann abteilen und wir wollen dann nächstes Mal wieder gehen mit dort. So, vielen Dank schon für das Mal und für euch dann nächstes Mal war mit und wir wollen dann wieder hier über dort Reichtum und Geld und so weiter. Gottes Segen, bis das nächste Mal. Ciao, ciao. Dankeschön, dass du von dir dabei wirst. Wenn du Fragen hast, was mitteilen willst oder ein Zeugnis geben willst, dann schreib uns im WhatsApp noch Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.